Trouwens, even ook prijzen weer uitgereikt. Nu weer, de Lennart Nijgprijs voor de beste tekstdichter gaat dit jaar naar Guus Meeuwis, de alleskunner. Dan wil je zo'n prijs niet meer hebben. Nee? Ik zag een foto van Guus Meeuwis. Ja. Toen dacht ik dat hij met zijn omgebouwde broer was. Nou ja. Krijg de tering, joh. Het is toch geen gezicht, man? Die heeft een omgebouwde broer. Nee, zijn nieuwe vriendin is dit. Nee, jawel, dat is een omgebouwde broer. Dat was zijn personal assistant. Ja. Dat was de personal assistant. Oh, en, die ken ik, ja. Maar kijk, Guus Meeuwis... Ze is 2,07 meter, volgens mij. Ja. Guus is toch niet zo klein? Nou, 1,70. 1,80, denk ik wel. Ja, nou, moet je kijken. Ja. Ja, en, kan het niet? Twee keer jarig geweest. Ja. Nee, maar het is toch onbegrijpelijk. Kijk, ik vind wat ik heel knap vind en onbegrijpelijk tegelijk... dat die Guus Meeuwis dat PSV-stadion vol krijgt. Hè? Maar nee, het is maar... een jongen van het Brabantse land. Maar ik vind die liedjes van hem zo ontzettend middle of the road. En als zanger is hij zo ontzettend middle of the road. Het is totaal niet interessant, Guus Meeuwis. Jij vindt het niet goed, hè? Nee. Als jij onder de douche staat, zing je net zo goed als Guus Meeuwis. Oh? Heb je wel eens je hand onder de douche gehoord dan? Want ik kan me ook niet zo voorstellen. Nee, maar Guus Meeuwis heeft toch niets van een zanger. Dat is gewoon Nederlandse meezingliedjes. Ja, maar best wel lekker. De nummer Brabant is toch een heel mooi nummer? Ja, maar ik geloof dat Jan-Willem Roy dat geschreven heeft. Is dat zo? Ja. Dat is toch wel een lekker nummer? Ja, maar Jan-Willem Roy is een van de allergrootste in Nederland. En Gedekkedenk, voel je ook niks? Nee, joh, schijt toch uit, de schaam je toch kapot. Brabantse nacht is heel lang? Nee, het is een nacht, dat is hem. Brabantse nacht is een eerste hitje van hem. Dat vond ik leuk. Het is een nacht. Die. Dat is een leuk liedje. Ja, maar dat was het ook. Maar ik hou sowieso niet van liedjes. Nee. Maar het is een liedje. Maar daarna wat hij gedaan heeft, ja, ik vind het die euforie om Guus Meeuwis. Doe jij? Als die met mij in het dorpscafé optreedt, ga ik niet eens kijken. Nee. Hey joh, abonneer even.